En dan lieten we een beeldje van het Philips scootje, de hele mannen. Want die hier een oren skipper joert even. Want Jacob Zwerver zit in de sympathiewegen en dan had hij het maar even oernaam joert. Om op de Langwaarderwereld te zien. Werd een beetje meer wien wie als dat Piet zijn hier. En we hebben 2 keer naar de Heidenskipsterwal moesten. En dan weer om naar de Elehuisterwal. En dat die een simpele route. Alleen de start die leidt net helemaal goed in. Want die skippen die daaronder liggen. Die ze Langwaard en zo, die komen net eens bij de tonnen. Maar Jereveen die komt wel bij die tonnen. En die doet het heel goed. In een cruiseraak wordt wel aardig weer. Met een heel soort skippen wien. De meesten had je er goed naar sjoggen. Drachten is hier goed dwaande om voorin te komen. En het liep van hem een hele lege mar. Dan zullen we het beeld dadelijk even omdraaien. En dan is het beeld vol scootjes. Die elkaar al je beziekje de loef uit te stekken. Met 1 man voorop. En dat is Pieter Brouwer. En die komt als eerste bij de tonnen. Ja, en die tonnen die leiden Sarah in. Dat weer zo'n hoekig lietstikje. Het is net de leeuwen dat ze dat op die markt doen. Er komen al jaren onervaringen. Bijvoorbeeld net bij deze man. Ja, want die redden dat wel op. Drachten, wat zijn, snits. Komt al hier goed aan betonnen. Dat weer nog geen probleem. Maar daarna zal het dan al jaren gebeuren. Want Vietjescoetjes die moesten eigenlijk draaien op een plakje wat met zien kennen. Hier is de eerste. De Zuidwesthoeken. En daar komt Bolter bam bovenop. Het zo'n protestsituatie opleveren. Die uiteindelijk won zult door de Bolzetters van de Zuidwesthoeken. Die wordt eruit protesteerd. Maar ze hebben beide met vlagje veen. Nou, we krijgen nog zo'n situatie van man die net helemaal zonder te tutsen om die hoeken komen. Het weer lemmer die op Langwaard dreunen. De weer Langwaard fout. Die beide mannen hadden protestvlaggen er weer in lutsen. Want dat hier verder geen doel. Nou, het hele spul dus lekker. Van de wien weer om. Lekker van de wien weer om. Grauw, die zit in wat zijn. Zo erachterlangs, dat kon net Hundal rekken wat zijn. En hij gaat uit de wedstrijd. En wat zijn, die moest even geestelijk en helemaal herstellen om weer bij de ploeg te komen. Liet zijn ze omveen, het zeiloer gooien. En dan kom je er weer bij. En er is zo nog aardig meidwaan in de street. De street die, ja. Eigenlijk zijn we van Jereveen leidt voorop, die showen joert net weg. En toch had Pieter een peker achterom zoeken. Want Snits die bleef maar deun bij. En ik Bolzert kwam daarbij. En Jouren, we hebben Jouren, nou een poer met een start. Bezochten ze wat naar voren te komen. Je deun voor de Zuidwest ook al los. Eigenlijk koert net eerst. En dan achter wat zijn. Maar hij koert net uit de middenmoord wij komen. Nou, het is hier het Ladies Day, dus laat ik zien wat ladies aan boord van scootjes doen. Je hebt bij Korbal paaldames. Nou, bij scootjes hield hij dus pijldames. Het enige wat zij aan boord doen, tenminste die vrouwen die we hier voor hebben, die zijn aan het peilen. Dat is om te weten van hoe diep is het water en hoe kan het zwart naar beneden, hoe vier kan het zwart naar beneden, hoe kan je dat aan doen. Nou, hier bij Langwarik, die dames die zijn alleen maar pijldame. En verder helemaal door ze net echt mee in Marije Faber een beetje bij Douwe Visser achterop. Verzeld. Nou, we zo trouwens het Langwaarder scootje, dat maakt er helemaal niks van. Die man had zagfeest via het juster na de oerwinning, dat die worden ze wat leest. Je bij Jouren. Ja, het maakt aanlutsen worden het zeil, want het maakt wat stiever aan de mast, want het waait wat hutter zoals ze tocht in. En Jereveen bloedt voorlopig gewoon rustig voorop. En had marge mee Snits. En Snits en Bolzert die zitten daar wat achter. Want ja, die binnen elkaar samen plegen. En dan kan Pieter Samma voortvaren. Had geen enkel probleem. Ja, Bolzert zielde trouwens wel heel goed in deze wedstrijd. Maar het mooiste weer dit duel tussen wat zijn de Jouwer en Lemmer. Dat zie je al je deun dicht bij elkaar. En die gaat eigenlijk de hele middag strijden om elke centimeter wetter die er op de vluizen te vinden is. En weet je hoe zwier het weer joert? Dan maak je 8 keer van de wien. En dan maak je onder de wien ook. En dat hele lange eind van die onbiedige scoort. Dat maak je dan alle jaar aanloken. En net oorzaaks aanloken. Constant terug. En ik wek je hem dat het is aardige zwier wat die man dan even in dat rakje te krijgen. Daarna is ik weer klaar. Want Saffolle hoe er onderwijs ik net 4 te worden. Sanono moest in even de scoort loslaten en dan mijn knikje. Maar het is echt een onbiedige werk in deze route. Die 2 hele lange eind van de wien had. Maar Lemmer die krijgt hem mooi te plakken, krijgt hem goed aan betonnen. En die kan achter de Jouwer en Walsijn aankomen. In een veld wat verder wel aardig rustig bloeit. Ja, alleen deze man. Walsijn voorop, Jouwer voorop, Jouwer daarachter. Jouwer zal Walsijn nog pakken. En daar komt Lemmer. Dat wie het enige wat eigenlijk aardig weer. En verder leidt het 4 genoeg uit elkaar om die wedstrijd heel rustig veranderd te laten. En ik zei het al, deze man, ja, die waren gewoon lijst. Die gingen geen enkel zicht meer om verder naar voren te komen. Wil ze juist naar zijn
En morgen worden we weer een tweede of een eerste plakje hebben. Het ziet er van die man helemaal net in. En je kon ik beprutsen wat je woon een oren vakker op. En dan weer ze kwamen net naar voren, ik net bij deze ouders. Want er was maar één man die het Joert baas wie. En dat wie Pieter Brouwer van het Heerenveen. En dat doet goede zaken. Want Joure die kwam wat midden in het veld te lanen. En dan hel je dus punten in op de ranglist. Hij vaart om de laatste tonnen heen en dan er weer naar beneden de tonnen. Weer een heel lijn. Dan moest je door de start heen varen, dan weer naar de tonnen en dan een lietseindje nog omhoog. En dan kon hij de winnaar worden van Joert. Pieter Brouwer, mij aan boord. Klaas Boersma, die 45 jaar lang op ditzelfde scootje zitten had. Ik als speler begonnen, dus als vrouw. En nu is ik winnaar met deze man op het Heerenveense scootje. En dat brengt dus bij de uitslag van Joert. Het Heerenveen wint dus. Dan Snits, Bolzert, Drachten, Jennewoord, de Jouwer. Ja, toch een slag verleen Joert. Wat zijn de Lemmer, Ljouwert, Huzum, de hele mannen, Langwaar. Nou, de Zuidwesthoeken dus 14 strafpunten en Grauw lijsten. Het Heerenveen stiet on kop in het algemeen klassement met 15 punten. Daarachter Dirk-Jan Rijenga met de Jouwer op 20 punten, dus dik 4 punten achter nou. Dan Bolzert, Jennewoord, Snits, Grauw, Wortsijn, de Lemmer, Drachten, Ljouwert, Langwaar, de hele mannen, Zuidwesthoeken en Huzum.